que yo hago apóstol Carlo Misikebak. En we gaan ook hem het een en ander vragen over coronabeleid. Maar natuurlijk, zoals we gewend zijn, willen we eerst weten wie is apostel Carlo Misikebak. Goedemiddag, meneer Stuttgart en anderen in de studio. Goedemorgen, luisteraars. Carlo Misikebak is een heel eenvoudige Surinaamse abrabroki boy, loonpleinbaan, een beetje straatvoetballerij. Naar school gegaan tot de middelbare school. En toen begon dan de andere fase van het leven. Ik leerde de Heer Jezus Christus kennen. Vanuit het heidendom kwam ik tot de Heer Jezus Christus in het jaar 1975. En ik werd geroepen door de Heer. Ik ervoer die roeping in 1979. Gaf mijzelf aan de Heer. En begon met zijn werks. Begon in de bediening. Zo pakken wij ongeveer 44 jaar terug. En het is een paar jaar terug dat ik gekozen werd tot voorzitter van de VVEPS. Dat is de vereniging van volle evangelie en Pinkstergemeenten en bedieningen in Suriname. Daarnaast ben ik de uitvinder en stichter van Aan Waterstromen Ministries. Gestart in 2005, 2006. We hebben dochtergemeente in Wanica. We hebben we doen zending aan de boven Suriname. We hebben een aantal gemeenten die onder onze covering zijn, onder onze hoede. Ik heb een soort idee, en moet je me corrigeren als het niet juist is, dat het christelijk geloof, dus de jongman, niet zo graag meer naar de kerk willen gaan. Klopt dat? Inderdaad, je ziet vooral met de opkomst van de corona, zien we een terugval in de kerken van jongeren, maar ook ouderen. Mensen zijn bang, mensen zijn mede door de niet gebalanceerde informatie die verschaft wordt door onze overheid, zijn mensen een beetje bang, apathisch geworden. Mensen willen niet bij anderen zijn, weet je. Men is gewoon bang. Men is in een wurggreep van angst. En juist dat willen wij als kerk doorbreken. Dat mensen niet in angst moeten leven. Omdat de Bijbel heeft aangegeven. Jezus heeft gezegd. In de laatste der dagen gaan er vreselijke dingen gebeuren. Pestziekten gaan opkomen. En de mensen gaan vanwege de toestand die op hen afkomen. In een wurggreep van angst zijn. En wat moeten we doen, zegt hij. We moeten bidden. Om door die dagen heen te kunnen komen en voor God te kunnen staan. Wat zijn dus, wanneer we kijken dus naar het geestelijk werk van u, wat zijn, kan ik zeggen, de ups en de downs tijdens die 44-jarige activiteiten? Ja, de ups is heel mooi wanneer je ziet dat mensen tot de Heer komen, je houdt campagnes, je houdt genezingsdiensten. Mensen komen tot de Heer en de downs zijn er wanneer mensen de Heer de rug toekeren. Zonder om een bepaalde zinnige reden, maar voor hun wel moverende redenen, weet u. Het is niet zo prettig. Ups zijn wanneer de Heer je zegent met een eigen kerkgebouw. Zonder dat je in de kosten bent gejaagd, weet het is niet geforceerd. Het zijn hele mooie dingen die we kunnen meemaken. En ook dat je vrienden kan maken, vriendschap, medestanders kan hebben. Ik vind het geweldig. Ik hou van mensen om met mensen te werken. Ja, ja. Maar waarom zouden mensen dus ineens plotseling weer door het geloof de rug toekeren? Kijk, u weet dus dat we verwikkeld zijn in een geestelijke strijd. En meestal zijn wij mensen ons niet bewust van het feit dat we het moment dat we hier op aarde zijn geboren en we onze besluiten kunnen nemen, dat er een strijd woedt tussen licht en kwaad. Licht en duisternis over ons leven. En op de een of andere manier raken mensen verzeild in bepaalde dingen. En het kan zijn door teleurstellingen, maar het kan ook zijn door ik kan niet meer volhouden. En mensen glijden terug en gaan weer een bepaald leven leiden die niet bepaald verantwoord is bij ons te zien. Allereerst wil ik opmerken dat
gerechtigheid een volk verhoogt, maar onrecht en onrechtvaardigheid vernedert en verbreekt een natie. Dat in gedachten houdende wil ik aangeven dus de manier hoe het COVID-beleid door de huidige minister, door de regering, want het is een ministerding, is van de hele regering, de manier hoe hij het naar buiten brengt, lijkt het voor mij niet juist. Het komt meer en meer op onrechtvaardigheid, op ongerechtigheid door mensen, bepaalde dingen, jouw eigen wil en wat je denkt dat goed is te willen opleggen. Door selectief mensen te interviewen en mededelingen te doen, voorlichting te geven over de corona, terwijl andersdenkenden niet aan de beurt komen om ook hun visie te etaleren. En wat ik zo erg vind, is het volgende van: niemand in de wereld heeft het antwoord om te zeggen, dit is het antwoord op corona. Betekent, alle wetenschappers, alle mensen die denken iets te weten, dat wij al die gedachten goed zouden moeten meenemen. We zouden moeten willen om naar ze te horen, indien er niet een geheime agenda er is. Dan moeten we bereid zijn naar iedereen te horen en dan een eerlijke evaluatie te maken om te komen tot een bepaalde pad van beleid welke we kunnen uitstippelen. En als Surinamers, dan hebben we elkaar nodig, niet alleen de pro, maar ook de cons. En de regering zal er goed aan doen om de voorlichting uit te breiden naar de cons ook. Dat iemand als minister gaat ook de gelegenheid krijgt op basis van zijn wetenschappelijke benadering aan te geven waarom hij zegt geen corona zogenaamde vaccin in mijn lichaam. En waarom een meijer dat doet. Waarom zegt een Misikaba van nee, dat is niet voor ons. We willen even wachten om te kijken hoe dat ding gaat uitpakken. Waarom moet er zogenaamde dwang worden toegepast? De minister zegt hij dwingt niemand, dat is waar. Hij zegt het niet als zodanig. Maar als ik kijk naar wat er gebeurt in de samenleving, dat mensen ontslagen worden, dat mensen de toegang tot bepaalde gelegenheden worden afgezegd en kunnen worden afgezegd in de naaste toekomst, dan zeg je wel, er is onrecht. Want als hij zegt, we doen niemand en ieder is vrijwillig, waarom worden de mensen dan door de werkgevers ontslagen? En de minister en de minister van Arbeid, ik hoor haar in geen taal hebben van, of de mensen verantwoording vragen. Mensen zitten thuis te huilen. Ja, ja. Maar heeft u dus ook in uw kerk mensen die dus gedwongen zijn zich te injecteren, dan wel die gedwongen worden? Jawel. Ik heb mensen en ik kan aanwijzen in de gemeente bij mij die huilen naar me toe zijn gekomen van mijn baas heeft gezegd als ik het niet neem kan ik over 2 weken niet meer hier op het werk. En wat moet ik doen, apostel? Ik heb geen man, maar ik heb mijn zorgen, ik moet mijn huur betalen, noem maar op. Wat moet ik aan zulke mensen zeggen? En op een gegeven moment, wanneer zo iemand zegt van oké, spreek me maar in, dan is het niet omdat de persoon het doet op basis van de vrije wil, maar de persoon is op een bepaalde manier gedwongen om het te doen. En dat vind ik onrecht. En wat moet er dan nu gebeuren? Wat er moet gebeuren, we moeten de koppen bij elkaar naar elkaar toe steken. We moeten met elkaar praten. Alle weetjes wat er is bij de bevolking, wetenschappelijk, osodresi, noem maar op, goede idee, laten we ze bij elkaar brengen. Laten we zitten en praten en dat, hey, probeer het, laten we die dingen gaan uitproberen. En zien van, hey, we kunnen op deze weg verder, op zo'n weg kunnen we de mensen meekrijgen, kunnen we zien welk ding wel werkt en welk niet. Nu kan ik praten over een bepaalde osodresi
die wel heeft gewerkt. Ik heb het meegemaakt. Ik heb het gezien bij mijn mensen, ook bij gemeenteleden. Mensen die waren opgegeven. Maar ik weet niet als het gaat werken bij een ander. En ik weet ook niet wat de hoeveelheid is die we hebben gebruikt. Het is gewoon je 4-4. Juist. En terwijl als we met de wetenschappers bij elkaar komen, aangeven natuurlijk moet je noteren wie... Wie wat gekregen heeft. Juist. En, maar het gaat ook om die patent straks. Ja, ja. Want als dat middel werkt, dan moet je contacteren naar Missani. Nee, moet gedocumenteerd zijn. Zodat die persoon toch wel profijt van krijgt. Ja, ja. Al gaat het niet om dat. Maar die moet ook kunnen leven. Ja, ja. Maar het is namelijk zo dus dat als er andere middelen zijn, dan mag er geen vaccin op de markt komen. Een vaccin mag pas wanneer er geen enkel ander middel is. En daarom houdt men het allemaal tegen. Mm-hmm. En we hebben bijvoorbeeld dus niet gehoord dus dat een MWI in fermentine gaat testen. Yeah. Het moment dat het goed blijkt te zijn, mm-hmm. mag dat ding niet meer vaccin genoemd worden. Want dat betekent dat komt dat weg te vallen. Een vaccin mag pas wanneer je dus geen andere mogelijkheden hebt. Dus nou, daarom doe je het zo. Mm-hmm. Maar wat voor adviezen geeft u dan? Laten we het daarmee dus afronden. Wat voor adviezen geeft u dan de mensen die gedwongen worden? Ik zeg aan ieder die naar me toe komt en ook via dit medium ga ik het zeggen. Laat u zich niet dwingen. Staat u ferm in wat u gelooft, waar u voor gaat. Zijn niet eens alleen maar christenen die klagen om dat ding. Maar als u dat ding niet wil, neem het niet. Wat de prijs ook zal zijn. Ik zeg één ding. God heeft deze wereld gemaakt. Heeft ieder mens een bepaald deel aangewezen waar te leven. Ik heb niet bepaald om in Suriname geboren te worden, hier te leven. Maar God heeft het zo gewild. Betekent, al mijn zegeningen zijn hier. Als de ene plaats nee zegt, gaat er zeker wel meerdere deuren voor me open. Ik wil de mensen bemoedigen om zich niet om een paar luttele duizenden guldens zich te laten dwingen om dat spul in hun lichaam te nemen. De mensen moeten weten wat ze willen. Ook niet voor miljoenen. Jouw leven leef je maar één keer, meneer Stuttgart. En het is jouw hoogste goed wat je van God hebt gehad. Laat niemand het vernietigen. Laat niemand jouw afweersysteem, je natuurlijke afweerimmuunsysteem vernietigen. Houd het zoals de schepper het jou gegeven heeft. Ik ben geen antivaxer, want mijn moeder heeft me laten vaccineren toen ik jonger was tegen al die geweldige tetanus, noem maar op. Maar ik ben wel tegen iets dat niet bewezen is, dat niet door de bevoegde instantie is goedgekeurd. En behalve dat, al zou het goedgekeurd zijn, dan gaan we kijken naar het inhoudelijke. Zijn er dingen in dat ding die mij tot een andere gedachte dwingen om het niet te nemen? Ik wil niet alles in mijn lichaam hebben. Klopt. Ik ben het volkomen met u eens. Ik ben ook geen antivaxer, want ik ben bij wijze van spreken dus ook gevaccineerd. En toen, 2 jaar geleden, mijn zoon en ik, mijn kinderen zijn gevaccineerd en we zouden 2 jaar geleden naar Frans-Guyana gaan. Hebben we ook ons laten vaccineren, die gele koorts. Dus ik ben geen antivaxer. Ik ben tegen, net als wat u bijvoorbeeld zegt, iets wat niet goed gekeurd is, iets dat heel wat onduidelijkheden levert. Vaccins heb je bijvoorbeeld 5 tot 10 jaar nodig voor het goed gekeurd wordt. Dit is toen al 5 tot 6 maanden. En je ziet dus dat dan was het, Pfizer was maar, het zou maar 1 prikje zijn, en toen waren het 2, en nu praten ze over een booster van 3, dan heb ik ook 4 voor 5. Dus dat betekent dus dat ze het niet weten, zomaar maar een spoitje. En ik vind dus dat wat eenmaal in je lichaam is, gaat er niet meer uit. En daarom moeten we de nodige voorzichtigheid betrachten. Ik zou u vragen, maar als u misschien nog een laatste woord in deze te vertellen heeft, dan geef ik u nu de gelegenheid om te zeggen. Ja, zeker wel. Alvast wil ik bedanken voor de gelegenheid om toch een stapje te kunnen doen. En ik wil de regering aangeven dat wij geen tegenstanders zijn van de regering. Het is niet persoonlijk bedoeld en minister Amaramadin moet het niet persoonlijk opvatten. Hij wil het goede zien van Suriname, van de Surinamers. En wij willen ook het goede zien
van Suriname en van de Surinamers. En met dat ingegeven vechten wij voor een rechtvaardige zaak. Wij roepen daarom de regering op. En die, hoe heet het, die COVID-commissie, Nationale COVID-commissie. Van laten we in dialoog treden. Laten we praten met elkaar. En laten we de pad van eenheid opgaan in Suriname. We hebben niets eraan als de samenleving verdeeld wordt. We hebben niets eraan als mensen anderen uit huis gaan zetten. Dat willen we niet. We willen graag samen met elkaar leven. Zoals we altijd, like Jajas Ranama, Elibi, Yunami Brada, Yunami Sisa, en that's it. Alsjeblieft. Washenga basa, chupoka pesi, chupoka baka modo awasa. Modo yana gimme, modo ifutu gimme. Modo lafu, modo dashi, modo ibaka gimme. Wodo na biki, bata ike tigili. Shimi ifutu boli wata, awe shigili. Dawe modo, dawe modo, dawe modo, dawe modo. Alade o my modo, modo. Dag Holland, ik wil daar komen, ik pinaar hier als een raad. Teana, wogoluku na kulturu teife, tam sabaka gang, be Canada pe wang, yeah. Eight for it new, goluku chiniu, kulturu yusu, paste fastratis resbuntu, unde baniu, sadef arkina new. Kulturu nyusu, paste fastratis resbuntu. Suriname so een hele klan, mako depti hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari. Ma efu bondru kwa wang, tak wesre kama masranang. Beno wa soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, by a creole, ya fans of Shini. Esha idole in the stance of enemies. Dambotaki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 be alo be gro. Be we lafu as I guess tak I go. Be korosi na ngale itek blow. Yeah, be ho horde gi apina follow. Escapuri es y ya no voló. Vete y trae de neju que han adolo. Con ahí con follow. Culturo te fe. Ve años un ele. Culturo te fe. Bribe de fe. Culturo te fe. Ve años un ele. Culturo te fe. So, so smart and sa biggie biggie. No, we go axa for luck if the low bubble late. We go arca problema for the smile in the wake and we be sweety. So long as I pay you the west wing committee. Yeah, drug tap a link make who's telling a price. Sterker can well want united say way. We can a gemeenschap, we do a roko, maar then a gereedschap. And we give almighty thanks and praise tak. Tak in the wiki now with that eerste leesblad. We zijn beleefschat. Statistiekes review overweeg dat. Ja, had je iets teken en je keel gaat. Biet qua door om iets gaat wat je weet dat. Culturu.com na anjusu wechari.
Sari. No fake, no joke, ya anju su prespari. E fu bon druk wa wanda minne kou da ushwari. Ya anju su nesari, why begin te wa klari. Te skry ten share, make the fans fi arki. Ya we libu no prati, u ape in ei parki. We de tapat strati, ka kwang ai kragi. U de borei dweng. Aksa falok fai kwang a de stei geng. E fu vergelijk ding, u a babo weis dweng. Da u ka for weis ding, go na beleis ding. A problem fa falok na de stei geng. Dat bek weta mita falok fu de ta eis ding. Wat u po weri koma fu de kotis kei ding. E u kunap den feng. For it's news, sto look up chi news. Kulturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude ba new, sa def arkina new. Kulturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.